grondlegger van de bandcultuur in Venlo. Ook Venlose vastelovensklassieker en een compleet nieuw muzikaal jeske en door mij iets heel bijzonders toegevoegd aan de Venlose vastelovensmuziek in zijn algemeenheid. Pieren over de parade met de vastelovend zonder eurenmuziek is eigenlijk compleet onmogelijk geworden. Hij zit even mij, de frontman van Mensenkinder, onze speciale gast, Michiel van der Grinten. Michiel, fijn dat je er bent. Man, zelf wat een introductie. Helemaal mijn best gedaan natuurlijk voor dich. Maar het is iedereen, want er zit een enorme entourage. De allermooiste stolde is voor dich. Dik is het strolende middelpunt. En wat denk je nu heel even? Heerlijk. Vind je het lekker? Ik heb er zin in. Ja, zeker. Ik zeg ook wel eens van, ik vind zingen voor 1000 man prettiger als proten voor 20 man. Ja, dat is ook al de bühne op gewoon, dat weet ik ook. Dan kind ze gewoon doen wat ze zin in is. En dan ben je op die plek en proten en zitten. Vooral het zitten eigenlijk. Ja, dat valt me zwaar. Nou, noem ze lekker blijven zitten, want ik kies prachtige muzikale cadeautjes en daar gaan we samen iets moois van maken. Oké, laten we dit gewoon doen. Mensen willen het erop. And let me be your soldier. And let me be your soldier. Ik hoef geen woord wat zeg ik in wat ik voel. Wanneer ik aan Venlo denk, oh oh. Als ik aan mijn stadje denk. Dames, je ziet de zangeressen van de Herfsthanenband. Klopt. Dus nog jonge dames. Ik neem aan dat je nog studeert. Noah, wat is dit? We zitten nu in mijn laatste jaar van de opleiding maatschappelijke zorg. Dus, maatschappelijke zorg. Ja. En wat ga je door nog doen? Ja, ik vind de zorg heel leuk. Maar mijn hart leed eigenlijk wel bij de muziek. Echt hoor? Ja. Dus wat ik precies wil, weet ik nog niet. Maar wel iets met muziek. Die keuze heeft maar dan max de opleiding af en ga je er nou eigenlijk kijken wat, wie en hoe? Ja, precies. En Guusje Deeg? Ik studeer Communicatie, International Event, Music and Entertainment Studies in Tilburg. In Tilburg? Ja. En dus eigenlijk ook iets voor het creatieve vak dus wel, want dat trekt te gaan. Ja, dat wel. Maar ik ben nu bijna klaar. Ik studeer in ongeveer juni studeer ik af. En dan heb ik eigenlijk hetzelfde als Noah. Ik vind het superleuk, maar ik wil wel weer in de muziek en dan daarneven ook theater. Want dat is wel echt wel mijn hertleed eigenlijk. Theater, toneel spelen. Ja. Dat heb je vroeger als kindje al veel gedaan, hè? Ja, klopt. Toen heb ik 3 jaar bij Vereniging Stella Dus gespeeld. Ja. En in het laatste jaar was ik Annie in de musical Annie. Dus en toen ben ik ermee gestopt. En die hoofdrol, dat was voor mij toen was ik 11 jaar. Was me net too much. Toen kreeg ik een beetje plankenkoorts. En toen op een gegeven moment ging ik toch zelf weer terug naar het theater. En toen dacht ik, ik wil niet hier in de stoel zitten. Ik wil door op de planken staan. Voelt ze dat echt zo? Ja. En dicht Noah? Ja, bij mij is het eigenlijk precies hetzelfde. Ik vind theater ook iets magisch, iets superleuks. Ik deel dat wel met Guusje. Ja. En hoe was dat bij dich begonnen, dat gevoel? Dus dacht de eerste keer van, dat wil ik ook. Ja, ik zing al sinds dat ik kostsproot, om maar zo te zeggen. Yeah. En ik heb ook altijd musicalles gehad, maar dan bij het kunstencentrum hier in Venlo. Dat vond ik altijd geweldig. Toen altijd door blijven gewoon met zingen, maar toch meer de neiging naar het poppy, rocky-achtig, zeg maar. Toen altijd in bandjes gezongen en toen kwam de Herfstzaan op mijn pad. En door zit je nu Herfstzaan ook gelingen en jokers. We zien achter de band de hele tijd een hele mooie Gruutse jokers aan. Guusje, dan kom ik heel even dit. Want ik was natuurlijk niet alleen Guusje de zangeres, maar ik was ook de dochter van Altfors Joeksjes ten 11. Dat klopt toch, hè? Ja, dat klopt. Ja, van Twan. Ja. Twan Hazenbos, Twan Hazenbos, ja. Wie voelt dat om de dochter van te zien? Ja, echt onbeschrijfelijk. Het is gewoon... Top. Maar het mooie is natuurlijk wel dat ik altijd de dochter van ben geweest. Maar nu zitten alle pap gewoon toezetten de geraniums. Dus ze is nu de vader van. Ja. Ze hebben het toch goed gezegd, hè? Ja. Wat heb je goed gekozen voor Mensenkinder? Ik weet nog goed. Waarom nou, dat nummer? We zoeten samen. Dus door de liedjes te kijken. En, liedjes? Sorry. Door de liedjes te kijken. Door de liedjes te kijken en toen kwam dit nummer voorbij en meteen hadden we allebei zoiets. Dat gaan we doen.
überhaupt mensenkinderen? Viert je op de muziek van mensenkinderen vastelovend? Zeker. Ja, zeker. Ja. Wie belangrijk is de muziek van mensenkinderen voor de vastelovend? Ja, heel belangrijk. Heel belangrijk. Dit is gewoon... Het is echt de mensenkindersound. Dat is echt, ja, ook net met de scala en dan de tent vol. En iedereen zingt mee. Gewoon dat gevoel van, ja, we zien één, zeg maar. Ik vind dat is mooi. Er waren nog eens die, de tent vol, we zien één. En hopelijk komen die snel weer terug. En nog wat geen Michiel van der Grinten, muzikaal verrassen. Geweldig. Ja. Guusje en Noah, pak het podium. Kreeg als ik dich zo en ik over de wolken vloog. Nou stomme hey, zal ik willen kassen wie de eerste keer, maar dat gaat al lang niet meer. Dus laat mich maar los. Vluchtig door en ik heen. En dan zien we allebei weer heen. Ja, mooi hè. Ja. Jacques Paul, ik zit stil en ik dus gans stil beduizend kijken. Ja, ik vind dat echt heel mooi. Ja. En ik vind het ook, afgezien van het nummer wat prachtig is, dat ze dat eindstummig zingen en dan denk ze, toen dacht ik even, waarom zingen ze dat nog niet twee stuk? En dan doen ze dat. En dat vond ik zeer verrassend, vond ik erg mooi. En het zien 2 druppels water, die stemmen. Hè? Ja. Huur ze dat? Echt fantastisch, dames. Echt wel. Ja, dat had ik graag. Christel, wat vond je ervan? Ja, prachtig. Ik vond vooral de eindnoot super mooi. Zo die tweestemmigheid, wat Jacques Paul ook al zei. Ja, super mooi. Ik kan allebei afzonderlijk fantastisch zingen. En als die dan samenkomen, die stemmen, ja, dat klinkt niet leuk. Ja, dan gebeurt er iets. Ja, Michiel, ik zie een dichter. Ja. Man, meetjes, ik heb het nog te doen. Al het drama, dat was zo overtuigend. Ik dacht bij jullie allebei, heb je dat ook zelf aan meegemaakt? Zo kwamen we op mijn geheuvel. Ik ben echt ontroerd. Ja, ik zie inderdaad niet. Want ik had het net even. Maar ik dacht ook op een gegeven moment, is het ook niet de emotie van, je ziet al jaren onderweg. En ik bedoel, wie het geen optrooit in het begin, ze waren niet eens geboren. En dan zie je dat de muziek gaat gewoon weer door. Nu stond ze weer voor het podium en dan stond ze muziek te zingen. Is dat ook wat ik raak?
Het besef ervan? Nou, dit liedje is natuurlijk was weggezakt. Hè? Ik bedoel, ik heb het heel lang geleden nog eens een keer gezongen. En toen is het eigenlijk een beetje onder het stof geraakt. En nou stort je op en hoort het liedje naar boven. Met de betekenis en al. Dat vind ik zo mooi. Dat je gewoon zo doorvult. Wat woorden over gaat. Dus, heftig. Guusje en Noah, wie is dat om heen te staan voor Michiel van der Grinten en dan te zien dat ze hem zo raakt? Ja, echt een ier. Ik had dat een jaar geleden had ik dat nooit gedacht. En ja, wat ik net al zeg, ik ben echt ook gewoon fan van Mensenkinderen. Dus het is gewoon geweldig. Echt superleuk. En dit nou, hè? Precies hetzelfde. Dus heel spannend, maar... Shaky. Ja. Maar ja, super mooi om dit terug te krijgen. En je hebt het fantastisch gedaan. En dus u ziet het resultaat. Ja, Michiel. Dat hier erbij, hè? Ja. Wie Jacques Paul wel eens kan zeggen, een wijk in Diedel, maar dat moet ik ik begin het ook te veulen nou, ja. Fucking hell. Dus we gaan strak, man. Christel, dit ga je Michiel muzikaal verrassen, zullen we maar zeggen. Ja, dat ga ik proberen. Nou, oké, maar ik heb dan een gevoel, want dit is een beetje ook Friends, hè? Je zit ze allemaal met vrienden. En dan denk ik ook weer terug aan Motown Café, waar we Christel en Friends hadden. En dat laat zich hele toffe avonden. Ja, dat heb ik flink wat jaren gedaan, ja. Is dat helemaal gestopt? Ja, dat is eigenlijk een beetje verwaterd. Ja, en Motown is natuurlijk ondertussen Motown Steaks en Sushi geworden. Dus door is de muziek een beetje verdwenen, zeg maar, de live muziek. Maar ik zeg niet dat ik het nooit meer doe, want ik vond het zo fantastisch. En ja, ik leer hier natuurlijk weer een ganse garde nieuwe muzikanten kennen. En dat is alleen maar fijn. Dus ik denk dat er ooit vast nog wel een Christel en Friends komt, als er een kroeg in Venlo is die me wilt hebben. En als het weer meug natuurlijk. Ja, die kroeg in Venlo zal zich zeker vinden die dat wil. Want ik denk dat mensen het juist te gek vinden als er iets gebeurt. Waarom is ze er ooit mee begonnen? Ja, ik vond dat er te weinig live muziek in Venlo was. En ik denk dat... wat ik het leukste aan Christel en Friends vond was de variatie. Dus ik had altijd een programma met 4 verschillende zangers of zangeressen. Ik vroeg altijd mensen die zongen als backingvocalisten. We hadden altijd een te gekke band. En er gebeurde van alles. Er wordt maar 1 keer gerepeteerd. En dat was meestal de dag zelf, van tevoren, voordat we de show starten. En het was eigenlijk gewoon een beetje een hele grote, half voorbereide jam sessie. Ja, dat was gewoon heel spontaan en heel tof. En het publiek ging altijd heel erg mee. Dus ja, was altijd heel gezellig. Heb ze niet al zoiets van, ik kon het toch gewoon weer doen? Ja, want soms moest ze ook dingen maar gewoon zichzelf toe dwingen om dat te doen. Hè? Ja, ik denk dat het dat een beetje is. Ik moet gewoon weer... Ik kreeg er veel vragen over, zo van, komt dat ooit weer terug? En ik denk dat ik het ooit echt wel weer gaan doen. Ja, dat ooit echt wel weer gaan doen, heb ik ook meteen nog een andere vraag aan dich. Want als ik op de bühne zie staan, dan zie ik altijd een enorme passie, een enorme energie en een echte solist, zal ik maar zeggen. Wanneer komt er eens een keer een hele mooie solo-cd van dich? Ja, nou, ik ben heel veel aan het schrijven. Limburgstalig, maar ook Nederlandstalig. Engels heb ik altijd gedaan. Maar nu probeer ik een beetje naar de andere kant op te gaan. Dus er komt vast nog wel wat moois aan. En wie wil ze dat dan doen met een band? Of ja, ik denk het wel. Ik heb geen vaste eigen band. En of die gewoon ook oprichten, of ik gewoon het gewoon projectmatig opnemen. Dus daar ben ik nog een beetje zoekende in. Nog allemaal lekker op avontuur. Wat heeft u met de muziek van Mensenkinderen? Ja, zonder Mensenkinderen is te gaan vasteloven. Ja, ik weet dat ik altijd... die speelde volgens mij altijd op de vrijdag in Motown. Nou, daar ging ik altijd naartoe. En tegenwoordig in de Scala speelt je eigenlijk altijd wel. En daar zien we altijd te vinden. Dus ja... Altijd gezellig. En dan zit ze ineens, wie zingt nog eens? En dan zeggen ze tegen Christel, zoek maar een liedje uit, want Michiel is de speciale gast. Ja. Wat heeft ze uitgezocht? Voor mij was het heel logisch dat ik dan Dans Marietje zong. Omdat ik dat gewoon een kei lekker nummer vind. Dat is het. Meer zit er niet achter. Nee, ik heb het afgelopen jaar in ons eigen vastelovensrepertoire hebben we hem ook gezongen. No Wall in een iets wat andere versie. Maar ik vind het gewoon zo'n lekker nummer. Het blijft altijd hangen. En het is zo'n herkenbaar nummer vooral. Ik denk voor gans Venlo. Dus dat is hem geworden. Die herkenbaarheid die zit natuurlijk sowieso inderdaad ook in alle muziek van Mensenkinderen. Ja. Dat is mooi, dat is de Venlose vastelovend. We zijn heel benieuwd wat Stichter mij gaat doen. Het podium is voor dich. Dans Marietje, Christel, we gaan genieten.
dichterbij. Oh, het kunt tegen holle en het draait, draait, draait. Oh, het draait. Kijk hem dansen, dans, dans, dansen. Dans de ganzen nacht met mij, oh, dans, dans. Dans me rietje, dans de ganzen nacht met mij. Marietje gaat dansen, dan is ze iedereen blind. Ja, de wel stikken liegen en andere mens. Oh. Ja, nou gaat het gebeuren. Oh, de wind die een draai. Oh, we staan niet te treuren met de mij. Oh, oh, doe mij. Oh, dans, dans Marietje, de ganse nacht met Megalijn. Oh, dans met Megalijn. Ja, dans met Megalijn. Oh, met Megalijn. Daar ging er vanaf, Christel. Ik kon niet nog Guusje en Noah. Die zo het allebei... We kennen een hoes. We kennen een hoes. Nee, ik kon zeker niet een hoes. Dit is niet normaal. Ja, wat vond je het echt vet? Ik vond het... Ja, geen woord. Guusje, dig. Ik werd van mijn stoel gebleven. Echt gewoon geen woord. Het is zo vet. En ik kon ook niet stil blijven zitten. En dan denk ik dat ik voor iedereen moet spreken. Iedereen zit helemaal te dansen en te doen. Echt zo tof. Ja, dat is goed. Ik kon door even naar Jacques Paul. Toen Dick zoiets echt... ik schrok ook. Dick schrok van de door te flippen. Ik zo te flippen, maar ik schrok wel. Ik denk, wow, man, het is al zonder swinger. En nummer. En nou is het echt werkelijk... Tina Turner, Eat Your Heart Out.
Dat is toch niet te geloven? Ja, Michiel, dik zo zien even mij. En ik dacht even van, ja, die wil gewoon het leest door toe en die wil mij doen. Ik was op weg naar Christel toe, inderdaad, man. Wat denkt ze dan als ze net zonuitvoering is? Een paar dingen zeggen. Ik heb echt de kiepervel van. Ik ben erg overrompeld door die power, maar ook de complimenten aan de band. Jongens, man, wat heb je dat nummer gewoon geïncorporeerd tot iets gans nieuws. De blazers, iedereen heerlijk, man. Echt vol erin. En, super. Ja. Christel, wat denkt ze dan als ze Michiel het dus zeggen? Nou ja, ik zie in ieder geval dat hij heel erg laag, ook als ik daar stond. En dat duim ik alleen maar goed. Het geeft alleen maar meer energie. En ja, het is super vet geworden, vind ik zelf. En ik ben heel blij dat ik dat ook vind. Dus, ja. Wat gebeurt er nu met deze Stijs? Dus ik zo'n transformatiewal. Ja, weet ik niet. Geen idee. Ik stond er en ik maak mijn mond op en de rest gaat vanzelf. Ik weet niet wie dit moet leggen. We hebben ervan genoten en dik zeker, Michiel. Nou, onvergetelijk. Dank u wel. Dank je wel. Want wij zien vrienden zo lang vastgelopen naar de. Zullen we nog maar gaan dansen, zullen we dansen gewoon. Want als we allemaal dansen, liefde leven de storm. Dus de dag zal komen, het oor zal slaan, de haan zal krijgen en ik zal mezelf verrooien. Jacques-Paul Juiste. Goeiedag. Het wordt heel spannend, Jacques-Paul. Ik vind het ook heel spannend. Ik vind het echt heel spannend, want ik zing Vroeg mijn hert. En ja, dat is een mooi, serieus nummer. Een levensnummer, waar met een zwart randje volgens mij. En dan sta ik maar luisteren naar de tekst. En ja, ik wist dat ik direct ook dat nummer wil zingen. Voordat ze zingen, heb ik dan nog een andere volgende. Ik heb heel duidelijk in de prijzen gevallen op Open Showcase. Wie is die ervaring om door in de prijzen te vallen? Nou, ik ben 4 keer in de prijs gevallen. Ik ben 1 keer nummer 4 geworden, 1 keer nummer 2 en 2 keer nummer 1. En die ervaring die is fantastisch, echt hoor. Dat werd de schrikste ook een ongeluk. Maar, hoe ik 2 keer nummer 1 mee geworden ben, daar kom ik mee en de ganse poet. Met nummer 2 ben ik gewoon met vrienden en nummer 4 met voor altijd in de Venlo neer. Mm-hmm. En vooral de laatste, die is natuurlijk wel echt blijven hangen. En daar ben ik hebben we de 4e plek mee gehaald. Op 1 puntje Noors waren we nummer 5 geworden. Had niemand dat nummer ooit gekend. Maar wie is de beleving op de Open Showcase als ze dat meemaakt? De kelder is grandioos. Ik ben nog echt strontnerveus. Alle 4 keren. Ja, het ziet toch allemaal zangers. De zaal is zeer verwachtingsvol. Dat waren toen nog alles zittend. Heel spannend. En het is natuurlijk echt wel een heel groot plezier om ook met Bart Houtemans en Mark Jansen op die bühne te staan. En ik had altijd het idee dat ik het spannendst vond. Als tegen het spannendst is gevonden, neem ze nu even Bart Houtemans, Mark Jansen op. Maar dan hebben we inderdaad dat nummer wat nummer 4 wordt, voor altijd in de Venlo neer. Mm-hmm. Dat is ze met Christenu, Chris Vervoort, Joost Cornet erbij, JC Cordaat, had Glenn Corneille natuurlijk als grote aanjager erbij. Het nummer Vilder. Dus hoos uit, dan hadden we het nooit gekend. Wie je dat nummer in de hand kreeg, wie je ermee begon, was ook nog jong, was voor dik ook een nieuw avontuur was zijn begon. Had je ergens wel direct het gevoel, dit kost wel eens een bom weer? Hè? Zeker, dat had ik vanaf het eerste moment. En dat was bij Joost Toes, op de Herbeek. En toen kwam Glenn met zijn 17, 18 jaar. En hij kwam binnen en ja, die strolde zoveel vertrouwen uit. En die speelde dat. En toen dacht ik, het enige waar ik bang voor ben, is dat Venlo het niet trek. Omdat dat een ballade waren. En toen waren dat dan nog gewoon niet. Dat was natuurlijk wel, straks is het weer als woensdag, maar dat waren dan ook volgens mij. Er waren niet meer van die softe nummers, om het zo maar te zeggen. En we hebben dat toen ook wel gemerkt. Ik had dat vanaf het eerste moment heel goed gevuld bij, maar ik merkte wel dat er voorstanders waren en tegenstanders van dat lied. Denk je dat het wel dat lied ervoor gezorgd heeft dat die liedjes meer ruimte hebben gekregen? In de zin dat het niet allemaal het traditionele model en structuur hoeft te hebben. Ja, dat durf ik natuurlijk niet te zeggen, maar dat klopt zichzelf dan een beetje op de borst. Nou, helemaal niet, want ik was allemaal gewoon vertolken van het lied wat iemand anders geschreven heeft. Ja, nou, Christenu heeft ik geschreven. Ja. En er zit een gans verhaal achter. Heeft Chris onlangs op Omroep Venlo verteld wat er eigenlijk echt achter dat lied zit. En de Heimwee, daar kent ze natuurlijk veel verder trekken dan Heimwee nog vastgelopen op een Venlo.
En ja, we hebben het altijd, ik heb het altijd, toen ik prins was van Jokes, van Venlo, het waren gewoon mijn liefleden is het geworden. En ik weet nog dat Frans Pollux een aantal jaar geleden een columnje schreef in ik weet niet meer welke krant. En hij zag dat toen ook. Tot dan nog heel veel van die liedjes zien gekomen die echt over het hart gaan. En altijd in de Venlo is daar wel een van de eerste van geweest. In hoeverre heeft voor altijd in de Venlo Dine vastelovend veranderd? Ja, enorm. Het waren natuurlijk de eerste die op dat bordes mochten staan van Slovens Dinsdag. Ja, weet ze. En toen we door van de onderleven waren we net een paar popsterren. Ik bedoel, toen had nog nemen ze een mobieltje, het kostte net nog niet opnemen. Maar iedereen had het gezien. Iedereen had op de plein gestaan. En ja, het achtervolgt zich nog steeds. Want ja, er moest oppassen dat het geen zwiebertje effect werd. Want dat liedje werd zo dik gezongen. En vooral, ja, toen ik prins word, dan heb ik dat misschien wel 174 keer gezongen. En ja, niet overdreven, maar op eerdere activiteit zong ik dat. Maar ja, ik heb ook altijd het idee, Jacques Paul, dat Woerse Kums en het lied klinkt. Iedereen heeft er op een of andere manier ook al behoefte aan. En dat bepaalt ook dat het stuk natuurlijk een evergreen is geworden. Ja, dat is gans voor. En misschien kreeg ik het nou wel weer een ganse niet een boost. Nou in deze tier zitten en dat weet het niet, want het is ook een nummer van hoop en van mooie team. Absoluut. Er is nog een vorm van hoop, die heeft Michiel van der Grent, want die hoopt dat iets heel moeilijks gedaan. Ik hoop het ook, jong. Ik hoop het echt. Kan je nog een keer vertellen wat jij zo goed vuren? Vroeg mijn hart. En het is een onzeker liefdesliedje, laat ik het zo zeggen. Denk ik, als ik de tekst beluister en lees. En het is een liefdeslied waar altijd een vraagteken in zit wie het zal gaan weren. Ik zie Michiel knikken, dus het is stum mij in. Ik zal zeggen, de bühne is voor dich en wie laat ons scheer verrassen. Jacques Paul Joosten, dankjewel. Als de nacht is volbracht, heet een drank de sloop gebracht. Een vroege zon door het raam op 10 gezicht. Zoveel woord, gezag en weer vergeten. De herinnering is gezweet. De liefde is enkel fantasie. Een gedruim verloren paradies. Ben ik heen, gans alleen, ben ik verleefd op dit. Bis ze heen, ben ik dichtbij, is alles ver. De liefde is enkel fantasie. Een gedruim en verloren paradies. Dus vroeg mijn hart waar het zit, of ik nog houd van dit. Zo zit het jou, zo zit het daar, dus vroeg het maar niet. Ben ik heen, gans alleen, ben ik verleefd op dit. Bis ze heen, bij mij dichtbij,
is alles voorbij. De leefde is enkel fantasie. Een gedruimd en verloren paradies. Vroeg me net waar het zit, of ik nog houd van dit. Zo zit ik jou, zo zit ik daar, dus vroeg het maar niet. Ben ik heen, gans alleen, ben ik verliefd op dich. Bis ze heen, bij mij dichtbij, is alles voorbij. Bis ze heen, bij mij dichtbij, is alles voorbij. Dank je. Merci. Ja, Michiel, ik hoorde het zelf zeggen. Prachtig, prachtig, man. Wat denk je? Wat een zeggingskracht. En gewoon ook van die kleine accentjes als Jacques Paul zegt van... Dus vroeg me echt de eerste keer, zei ze dat. Hè? Dus, hè? Ja. Dus, ja, zo overtuigend. En zo weemoedig. Ja, heel mooi gedaan. Jongens, allemaal mannen. Echt prachtig. Dus daar best er blij mee, Michiel. Ja. Christel, wat vond je ervan? Ja, schitterend. Ik vind Jacques Paul het gewoon zo'n mooie, doorleefde stem. En als ze dan zo'n liedje zingt, dan komt dat echt 10 keer zoveel tot zijn recht, vind ik. En dan komt dat gans over. En tot het leven er dan echt in zit. Ja, ik vind het echt chapeau. Geleefd heb ik, ja. Dan ga ik nu naar de andere kant. Guusje en Noah. Noah, wat vond je ervan? Ja, prachtig. Het is zo'n mooie stem als de Christel ook zit. En het komt meteen over, het raakt zich meteen. En het, ja, heel mooi. Ja. Guusje wist toch altijd gegrepen door de stem van Jacques Paul Juist, hè? Ja, zeker. Ik vind dat het heel mooi is gebracht. En het is een van mijn favorieten van Mensenkinderen. Ja, ik werd er heel rustig van en ik vond het echt super mooi. Maar ik kan het ook fijn zingen, omdat het zo'n fijn lied is natuurlijk. Hè. Ja. Ik ken dit soort nummers kan ik echt zingen. Omdat het gewoon mijn soort nummers zijn. Dik held gewoon van de stukken die lekker die ze meer kunt vertellen was ze die vooral de Wijkenfledder. De Wijkenfledder, ja. Ja, de Wijkenfledder. Is dit Michiel, is dit een lied voor een Wijkenfledder of absoluut ja. Als dit er niet is, weet ik niet wat dan wel. Maar het is natuurlijk altijd heel mooi inderdaad de sluier die over zijn stem leed, die geeft dan toch net een extra dimensie aan dat. Past mooi bij dat beetje zit een donkere kant in dit liedje. Hè? En als ik hem zing, denken mensen dat dat jij overleefd en een beetje eerste van als Jacques Paul het zingt, dan vult ze die zwarte kant nog wat sterker, denk ik. En Michiel heeft een aantal prachtige muzikale cadeaus gekregen. Wie is dit over de geer gekomen? Maar ik heb zo'n fijne tijd gehad even vanmiddag. Met al die gasten. En een enorm cadeau. Ik vind het een enorm cadeau. Ik ben het is bijzonder dat mensen met die muziek in de slaag gaan en door een eigen draai geven. Hè? En wie? Ja, echt iets toegevoegd. Ja. Ja, als je het even toevoegen hebt, dan kom ik ook eigenlijk direct. Ik heb dat bij de opening al gezegd. Vind ik toch een van de mede-grondleggers van de bandcultuur in Venlo. Zie je dat zelf ook zo, hè? Ja, zo begint ze er niet aan, hè? Begint nee, maar achteraf, want ik kijk zo'n beetje terug dan ook. Ja, ik vind het altijd tof als mensen opstaan en een instrument pakken en gewoon eraan gaan. En natuurlijk zien wij dat niet alleen. En dat zit ook in de vasteloven en de vasteloven zit in ons en in het leven en het leven zit in de vasteloven. Dus er is bijna geen onderscheid in. Hè? Die bom, wat je over hebt gehad, van die muziek maken en dat erin gooien en dat tot ontploffing laten komen.
dat is gewoon mooi. En dat iedereen dat duidt, is natuurlijk heel logisch. Maar merk ze wel niet dat bijvoorbeeld, kijk, want Wietge Begos, dan heb ik het echt voor de jaren 90. Ik kan me zelf nog herinneren dat ik in de oude zoepkoel op de Schinkenmeer het vuur in de buurt stond te genieten van Wietge door, als jong Wietge door muziek aan het maken was. Ja. Als ze zus wat er toen waren er eigenlijk graag een mens. Nee. En als ze dan kijkt wat er gebeurd is, dan hoeveel bands er nou zien. Ja. Dan heb ze niet idee dat toch ergens uit voortgekomen is? Ik weet het, wij zien gewoon Begos en zien nog heel veel andere mensen Begos en ze gaan nog steeds door. Dus dat was niet onze intentie, het was gewoon een oergevoel. En volgens mij hebben heel veel Venloneren dat. Ja, dat moet gewoon gebeuren. Dat oergevoel is losgemaakt in Utrecht, was ze met die maten zo het rond in de piano wat je muziek hebt gemaakt. Dat heeft ze nog wel eens verteld. Als ze nu kijkt door wie die andere bands spelen, bist ze dan ook oprecht blij dat er net zoveel bands in die stad spelen? Ja, vind ik echt super gaaf. En op een gegeven moment waren we een tijdje lang alleen. En dan het is veel toffer als er in elke overal uur spelen en overal muzikanten tegenkomt. Het is zo moet het. Zo moet het leven zien. Ja. Dus, als je kijkt naar mensen kennen, ik wil er toch even terug naartoe gaan, even echt naar de geschiedenis. Ja. Wie ik verleefd word op een band, om het zo maar te zeggen. Toen was René Scheffer was de zanger, de stem van. Dat is ook een hele duidelijke identiteit van de band. Ja. Op enig moment helpt het op met die hoedanigheid te bestaan. Ja. En dit neemt eigenlijk die rol van René op. Dit was de nieuwe frontman. Was dat niet een ontzettende lastige keuze om die te maken? Ja, eerlijk gezegd, ik had het totaal niet verwacht. En ik was ook niet van plan op te schuiven van links voor naar het midden. Ja. Maar die andere mannen zeiden, René is weg. Ik kan dat gewoon doen, dan ben ik tegen. Dus ik stapte letterlijk 2 meter, 1,5 meter naar rechts. En dan stijgt ze in een totaal andere hoedanigheid stijgt ze door. Dan stijgt ze in één keer besticht. Ja. Ik vond het super, net wat Christel en Jacques-Paul en anderen ook zeggen. Neven de bühne denk ze, laat andere maat het vooral doen. En op de bühne moest ze zich transformeren tot iets anders. Ja, maar dan is het natuurlijk toch het lastige, liep me aan, dat de band heeft een bepaalde klang, een identiteit. Ja. En op een gegeven moment rolt ze een stuk uit die identiteit weg. Ja. En dan stapt ze zich naar voren. Heb ze zich dan nooit ongemakkelijk ingevuld? Ja, ik dacht alleen, ik kreeg nou wat. En ik ben gewoon zingen. Maar ik ben altijd gewoon zingen als mezelf. En niet als een imitatie van wat achter ons loog. Dus we zien nauweurige stap eigenlijk. Ja. En kregen percussie, een accordeon, een trompet erbij, niet te vergeten. Dat hadden we toen nog niet. Dus door is die nieuwe sound gegroeid. Dus het gebeurde gewoon organisch. Het gebeurde gewoon net wie het ook ooit een keer voor ogen allemaal in Utrecht gebeurde. Dus dat er iets ontstond. Maar die woont nog steeds in Utrecht. Ja, ik ben blijven plekken door. Ja. Waarom ben je toch blijven plekken? Want ik heb toch een leefde November die onmetelijk groot is. Dat is inderdaad zo. Dus mensen kennen ze ook gegroeid uit die leefde voor de Venlose muziek. En wij woonden allemaal in Utrecht, hè, niet te vergeten. Ja. Die ganse band zo in dat hoest te spelen in plaats van te werken of te studeren. Dus door groeide dat en we reden naar Venlo en door ontplofte de bom, zeg maar. En dat heb ik nog steeds eigenlijk. En mijn vrouw komt uit Kumboetvelde, uit de regio. Ik heb toch 2 jongen. En ik vul me Venlo neer, maar ik woon in het buitenland, zou ik maar zeggen. Heeft dat ook te maken met het feit dat ze een eigen bedrijf is? Nee, ik ben geen in Utrecht, dat is een geweldige stad. Maar ik kom zo keer terug en om dan het voorrecht te hebben op het podium te stappen. En dan stap ik ook weer in de wagen en reed ik ook weer terug. Dan riet ze terug en dan ben je eigenlijk weer de ondernemer. Wat heeft ze voor een bedrijf? Ik heb een eigen bedrijf met een aantal vrienden en een stuk of 30 heel werknemers. Heel kort, wat doet je? Ja, dat is wel heel serieus, Sef. Ja, dat kan morgen op mijn paard. Dan moet ik weer in een of andere vergadering zitten. Ja. Laat ik me vertellen over het contrast. Want ik kom altijd terug. Ja. Uit Venlo of uit Roermond of Limburg. En dan kom ik maandag moet ik aan het einde van de recessie iets serieus gaan zeggen. En dan moet ik altijd 3 keer schaken. Ik zeg, muziek maken is ook serieus. Hè? Dat is emotioneler. Ja. En op maandag begint dan de ratio weer. En ik heb altijd een soort afstand tot de materie. Tot wat er moet gebeuren. En de mensen appreciëren dat ook wel. Dat ik aan kon vliegen vanuit de emotie. En dan hele rare dingen zeg soms. Van, is dit wel belangrijk voor het werk wat we doen? We proberen het leven van kinderen en leerlingen op scholen, zoals Jacques-Paul de Voorstheid. We werken met die scholen voor kinderen in achterstandswijken. Om te proberen, kwetsbare kinderen en elders, meer kansen te geven. En dat kun je doen door scholen en hulpverlening en iedereen op elkaar te betrekken. Dus dat is heel belangrijk. Ja. En dan moest je af en toe ook met emotie in gewoon werken. En dat gaat natuurlijk makkelijker als je ook muziek maakt.
Ja, dus de muziek is eigenlijk ook voor dich een reisleider in die werk. Ja, in mijn leven eigenlijk. In die leven. Als ze kijkt naar mensen kinderen, is toch boete mensen kinderen, maakt ze ook muziek? Of is het puur alleen dat is mijn bandje, daar ben ik mee bezig? Ik ben elke dag wel iets aan het doen, aan het prutsen op de gitaar of zo. En ik maak ook andere dingen, maar mensen kinderen is natuurlijk wel, ik kan niet wachten tot ik weer de bühne op kan met de mannen en af kan tikken en kan gewoon. Dat is wel goed voor mij. Dat is echt goed. Ja, en dat is nu ook heel typisch dat ze dat natuurlijk nu ook duidelijk uitspreekt. Ik kan niet wachten, want we kennen allemaal die bühne op. We willen allemaal die bühne op. We willen allemaal de strol op. We willen allemaal het feest vieren. Ik weet niet wie daar op in die periode. Dan ziet je weer ergens studenten, vriendenclubje weer bij jij. Ja. Wie doet je dat nou? Ja, we spelen in eten, hè. En, dat snap ik. Maar wie doet je dat emotioneel? Wie beleeft ze dat? We vloeken af en toe en we bellen elkaar en we repeteren. Nee, we wachten tot er weer een bühne in beeld komt. En dan zo gauw die bühne er is, dan begint alles weer te bewegen. Ik denk dat we een soort hele oude motor zien ondertussen. Hè. Die moest een beetje aandouwen, benzine erin en spriet erin en dan gaat het weer als een trein lopen. Business is een oude motor. Die kan terugkijken op heel veel kilometers. In elk geval goede kilometers. Maar ja, de motor is nog groot genoeg om nog heel veel kilometers mee te maken. Zeker wat gaat je nog doen? Wat hebben ze nog voor dingen met mensen, kinderen? Spelen. Gewoon spelen tot we er binnen vallen. En elke show die komt is weer een nieuwe hoogtepunt eigenlijk. Of het nou een kleine zaal is of een Groeiplein of... Ik kan echt niet wachten en ik neem het ook elke show ook weer als erop of eronder. Daar gaat het me eigenlijk om. En ik kan niet wachten om de mensen weer terug te zien. De mensen voor mij die dan ook in vlammen, gewoon in vuur en vlam staan. Hè? Ja. Ben je met z'n harder, het publiek of 10 bandmaatjes? Eigenlijk het totaal. Het aftikken van Jeroen. De ganse band begint te spelen en ik hoef alleen nog maar een beetje met de gitaar er weer te zingen en dan dat zoeken we dat is niet zelf al te kochen, hè? Nee, maar ik stond toevallig in het midden, maar ik weet dat ik het medium ben, maar die band achter me is de trein en daar zit ik op en die gaat zoeken en het publiek moet het ontvangen. Ja. Dat geheel. En nu zit ze bij Zing nog eens en dan zit ze ook op de trein, maar dat is niet te vertrouwde trein. Want ik heb die eigenlijk nu zonder die een eigen band gezien, hè? Nou ja, ik heb de kerstplaat gemaakt met een andere band. Klopt. Dat was ook wel heel tof. En het begint een beetje vertrouwd te veulen met de man nu, hè? Ja, dus, zeker. Proef nog meer? Ja. Zijn Michiel, wat ga je voor ons doen? Wat weer 10 muzikale cadeau. Ga je ze aanschiet meenemen? Ik heb gezegd, jongens, pak maar een liedje wat heel leuk vindt. En dan doen we dat samen. Oed het Zuie hebben ze gepakt. Vind ik fijn, want het is een uptempo liedje. En ik had met Elian wat onderrondjes van wat inspiratiebronnen zien. Hè. Het is een klein beetje Afrikaans. Een beetje, dat is onze muziek, vind ik altijd... belangrijk om uit de wereldmuziek een beetje te grasduinen en te graaien. En dat hebben ze gewoon opgepakt. Hoe dat zie je. Dus dat is in ieder geval heel erg, daar zult zich heel erg goed bij. Ja. Hoe dat zie je, wat wil dus de boodschap van het lied? Ja, ik wil het eigenlijk niet echt folklore of zo, maar het gevoel dat als de wind door de zuur gaat wijden, is voor mij ook, als ik van Utrecht naar Limburg kijk en ik denk eraan en het weer wordt mooier, dan komt het Limburgse meer in mijn leven. En dat vult voor iedereen goed. Dan gaat het weer gebeuren. Dat is mooi gezegd en zorg dat het er ook nooit goed gaat. Het podium is voor dich. We komen bij het eind van de uitzending van Zing nog eens. Michiel van der Grint, onze speciale gast. Ik bedank natuurlijk alle kandidaten hier aanwezig die een muzikale bijdrage hebben gegeven. Ik bedank de band, de Herreshanen Band, aangevuld met muzikanten van Quante Hippe en Jokus Hofkapel. Maar de grootste dank hij doet aan onze speciale gast, Michiel van der Grint. En die gaat het lied zingen Oet het Zuie. Dit was Zing nog eens voor vandaag. Heel geer, wie is de volgende keer? Hoi! Ja, dan maar wij. Ben doet het, zie je, kijk bij, kom ik dicht weer tegen. Als de wind naar het zie je draait, kom ik bij de goed. Als de wind doet het, zie je, kijk bij, kom ik dicht weer tegen. Als de wind naar het zie je draait,
kom ik bij de goed. Ja, de eerste keer dat ik dicht voorbij zou gaan, wist ik echt niet meer wie ik op mijn bank was blijven staan. En dezelfde nacht nog ben ik met dichtbij gegaan. Was het onverwacht, net in alle eenzaamheid gedaan. En ben ik dicht kwijt, dan vind ik altijd de weg terug. Als de wind nou het zee rijdt weg, kom ik dicht weer tegen. Als de wind nou het zee rijdt, kom ik bij de goede. Als de wind nou het zee rijdt weg, kom ik dicht weer tegen. Als de wind nou het zee rijdt, kom ik bij de goede. Weer roosken bleuien van een beetje zonneschijn. Ga me even gruien door de ganse dag bij dich te zien. En ben ik dicht niet, dan vind ik altijd de weg terug. Als de wind door het zee gaat leien, kom ik dicht weer tegen. Hoi! Als de wind